Ja, maar dat je het nog niet maakt. Achteraf gezien is dit de mooiste oefenwedstrijd die we konden hebben voor de na-competitie. Want een mooie oefenwedstrijd dan dit krijg je niet. Je hebt hier een heel sterk eerste kwartier, hè? Ja, ik vond ook dat we heel goed begonnen. We voetbalden nog goed. We hadden ook bewust gekozen voor een heel aanvallend middenveld met René Oebelen en Roeltje. Nou, en dat betaalde zich ook uit. Ik zeg dat het verkeerd is. Kijk, als ik neem morgen wat er gebeurt, ik zit op goal. Dan maar 4 uur, je moet wat proberen. En, ik had het hele seizoen erop wachten op een goaltje, dus ik ben blij dat het nou valt. Had weer een mooi goal. Ja, nou ja, een stukje geluk de eerste keer, want in de rebound toen skeerde hem naast. Dat wie gewoon een hele grote kans en op dat moment heb je geluk. Als hun topscorer, een van hun betere mensen, dan een bal voor lege goal naschiet, ja, dan kan het eigenlijk niet meer mis. Hè? Het is wel een beetje een heel dubbel gevoel, zeg maar. Ja, zo'n wedstrijd, de hersenen het hier net echt het gevoel van, nou ben we er. Er staan nog twee hele zware wedstrijden te wachten. En ja, als we die winnen de afsluiten kennen, dan zou het gevoel zou heel goed wezen. Toen kreeg je nog een hele zware wedstrijd. De speelt zijn ploegen die het hele seizoen lekker voetballen gaan. Een pro won gaan. En ja, wie had dit seizoen net zo volle won, maar wie ben ik toch dat we wel klaar voor binnen. Nou, ga er even door, hè? Was het een pot, jongen? Hey, Jordi. Keurig, hè? Ja, dit is het begin. Nou op naar de volgende stap. En dat is de 29e. En dan zullen we het zien. Dan komt een van de volgenden. En dat is uit en thuis. En dan hopen we dat we daar weer doorheen komen. En zo moeten we het ook zien. En dan hebben we de finale op 9 juni.